Machine Seigneur, pour que la une révolution commence. There.
Darfst du nicht dasselbe sein wie mich? Nein, ich habe een tweede lekkertje over. Ik ga een tweede lekkertje over. Kijk, laten we er blijven laten. Lo firmo con una mano. Het is wel een warm door bij de weg. Het is lekker als heet. De balie niet, hè? Hallo.